Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Welkom terug bij Thuis in Limburg vanaf Landgoed Hommelheide in Susteren. Vandaag staat onder meer de gemeente Beek centraal. Patrick is gaan kijken wat er zoal voor de jeugd te doen is en kwam onder meer bij een mooie discotheek uit. Nou, we zijn bij de Mondial. Dat is natuurlijk leuk voor de jeugd, hè? Kunnen die ergens heen? Ja, de Mondial is een uitstekende gelegenheid voor jongeren om ook naar Beek te komen. Hier vertoeven toch elk weekend een paar duizend jongeren uit overigens de hele regio. Maar dit is een van de grootste uitgaanscentra in heel Zuid-Limburg. Oké. Ja, maar ik denk degene die daar meer over kan vertellen, dat is de eigenaar René Boonstra. En die zal ons welkom heten. Ja, ik ben benieuwd. Hi. Hoi, vet. Hoi. Alles goed? Ja, zeker. Ja, ik ben nog niet tegen de vlakte gewerkt, dus dat valt mee. Geen security nu natuurlijk. Hè? Nee, natuurlijk niet. Maar normaal gesproken zouden we dat natuurlijk ook niet doen, jou tegen de vlakte werken. Maar gezien het veiligheidsverhaal zouden we je normaal even wel fouilleren. Ja. Maar omdat ik jou ken, zeggen we allee, kom, deze keer doen we dat niet. En laten we binnen gaan, vertellen we daarover verder. Ja, dat is goed. Ja, mag je uitnodigen in de hart van de zaak. Ja. In de zaal. Het ziet er anders uit. Het is de laatste keer dat ik hier was, Ja, volgens dat mij. klopt. Dat klopt, dat zie je goed. In november hebben we verbouwd. We hebben een complete restyle gegeven. Wel langzaam tijd, na 15 jaar. Was het al 15 jaar? We bestaan dit jaar 16 jaar en dan wordt het toch langzaam tijd dat je oude interieur eens een keer vervangt. Hè? Ja, mooi. Ja, dankjewel. Ja, maar er is in die tijd natuurlijk ook veel gebeurd. Hè? Want ja, ik hoorde het net al, je zit al heel lang in de horeca hier in Beek. Hè? Ja, al 23 jaar. Je hebt eigenlijk ik kan niet zeggen van het begin, want de horeca bestaat natuurlijk al langer, maar je hebt er wel heel veel van meegemaakt. Hè? Ja, uiteraard 23 jaar geleden. Toen was de tijd nog heel anders dan nu. Ja. En het is een hele periode. En daar zijn we natuurlijk ook trots op dat we al zo lang hier in Beek zijn. Maar er is heel veel veranderd. Ja, want vind je het wat dat betreft leuk? Veel leuke restaurantjes, dat soort dingen? Is het hier wel? Qua horeca in Beek is natuurlijk heel veelzijdig. We hebben heel goede restaurants. We hebben een hele leuke horeca. We hebben een clean horeca. Er is nooit geen rommel. En wat dat betreft mag je eigenlijk praten over een kwalitatieve horeca in Beek. Een fantastische discotheek natuurlijk. Ja, uiteraard, tuurlijk. Nee, want je bent zelf eigenlijk midden in de stad begonnen, hè? Toen heette het nog de Gloop. Daar ben ik vroeger ook nog wel eens geweest. Ja, precies. Dat was het begin. Hè. Ja, wij kwamen uit Kerkrade. En wij gingen hier de markt veroveren en dat deden we. Ja. Met de Gloop hebben we 6 jaar succesvol geëxporteerd. En je hebt nou eigenlijk in al die jaren is er natuurlijk heel veel veranderd. Wat is nou echt de grootste verandering die je hebt meegemaakt in die tijd? De grootste verandering is natuurlijk het publiek. Ja. Het publiek is natuurlijk nog steeds hetzelfde als vroeger. Alleen, Het is nog steeds jeugd, toch? Ja, natuurlijk. Maar het publiek is heel anders dan vroeger. Maar de grootste veranderingen wat wij hebben meegemaakt in die tijd zijn de communicatiemiddelen. Moet je nu ook anders omgaan met mensen hierheen trekken? Is dat ook lastiger uiteraard. als vroeger misschien? Ja, zeker. Vroeger was het gewoon, een discotheek was een must. En tegenwoordig is de discotheek een van de vele mogelijkheden die je hebt om uit te gaan. Ja, want ik weet dat jij vroeger zelf ook nog plaatjes hebt gedraaid, toch? Ja, zeker. Toen ik 15 jaar was, toen begon ik als DJ. En dan, kent u deze nog? Ja, precies. Dat ging toen met de microfoon en met kleine schijfjes draaien. En toen moest je het publiek echt entertainen. Ja. En tegenwoordig is dat natuurlijk heel anders. Ja, hoe ziet dat er nu uit? Ja, nou, tegenwoordig komt een DJ die komt met zijn USB-stick. Vroeger namen wij allemaal hele grote platenkoffers mee. Ja. En tegenwoordig komt hij met zijn USB-stick en hij steekt dat in zijn CD-speler. En hij draait de hele avond. En vangt daar een beetje goede DJ als die aan de top staat tussen de 2.000 en 3.000 euro voor 1,5 uurtje voor. Ik heb toch het verkeerde beroep gekozen, ik hoor het alweer. Hey, je hebt zelfs wat DJ's staan al hier. Ja. Speciaal voor mij, dus ik wil eigenlijk wel even kijken wat die allemaal kunnen. Ja, oké. Hallo. Hey, goedendag. Hi, jij bent al aan het draaien? Ja, ik ben aan het draaien. Ja, het ziet er vrij makkelijk uit, toch? Nou, makkelijk. Het zijn maar een paar knopjes. Het zijn een paar knopjes. Ja. Nee, maar ik hoorde net dat DJ tegenwoordig iets heel anders is dan het vroeger was. Is dat ook zo? Ja, dat is echt zo. Want alles gaat via de computer natuurlijk. Alles gaat via de computer. Het kan zelfs met een USB-stick. Dus, En toch heb je nog zo'n soort van, het is nep, want er ligt geen plaat op. Nee. Neppe platenspeler, zeg maar. Ja. Wat doen die dan? Nou, dat zijn inderdaad de vervangers van de platenspelers van vroeger. Tegenwoordig de hele moderne CD J2000 spelers. En ja, één bomtechniek.
Oké, ik ga eens even kijken wat er gebeurt als ik... Gaat dat lukken, denk je? Ik heb geen idee. Ik blijf gewoon op knopjes drukken totdat er wat gebeurt. Nee, dat is mijn talent niet helaas, DJ. Hè? Maar goed, het zij zo. Wat ik wel vond, is hij gaat wel lekker hard hier. Ja, dat is dan wel mooi. Maar daar hoor je buiten natuurlijk niks van. Nee, absoluut niet. Merk je er sowieso wat van als je hier in de buurt woont, zal ik maar zeggen? Nee. Het is, we liggen natuurlijk op een industrieterrein, daar hebben we bewust voor gekozen dat we uit de bebouwde kom zijn. Ja. En de buurt die heeft daar wat dat betreft vrij weinig last van ons, want we hebben veel parkeerplaatsen. Eigenlijk liggen we hier op een perfecte situatie, waardoor eigenlijk de buurt geen last van ons heeft. Ja, wat is sowieso een van de vereisten is om dit bedrijf staande te houden. Veiligheid, waar we het al over hebben gehad. Ja, dat is super belangrijk natuurlijk. Loyaliteit naar zowel overheid als naar de buurt toe. Je moet dingen gewoon oplossen. Op het moment dat er een probleem is, los je dat gewoon op. Ja, maar wat natuurlijk ook heel belangrijk is dat je leuke dingen organiseert waar mensen op afkomen, toch? Ja, uiteraard. Maar dat is natuurlijk al de faciliteiten en omstandigheden zijn hier super voor op deze locatie. Ja. En ik weet, jullie krijgen heel veel mensen ook van buiten de buurt, hè, tot buitenland en toe. Frankrijk, zei je net. Ja, dat klopt. Ja. Engeland, mensen die hierheen komen. Dat is misschien wat overdreven, maar toch in ieder geval pak 200 kilometer in de omstreek en daar halen wij regelmatig klanten vandaan. Ja, en dan is het natuurlijk wel fijn dat je naast het station ligt. Zeker. En ook naast de autoweg. Zeker, Mondial ligt sowieso een super ligging in Limburg. Geografisch gewoon geweldig gelegen, langs de autobaan, bij het station. We kunnen eigenlijk niet beter wensen. Ja, ik zag een reportage vanuit de gemeente Beek over een mooie discotheek. En wie ook feeling heeft met discotheken, dat is mijn volgende gast. Dat is René Schuurmans. Welkom. Hallo. Ja, je hebt meer met discotheken dan het alleen daar optreden. Want jouw vader heeft vroeger ook een eigen discotheek gehad, toch? Ja, dat klopt. In de jaren 80, 90 en tot 2000 hebben wij een discotheek gehad. Ja, in het Brabantse dorp Maaskantje, Sint-Michielsgestel. Ja, daar kom je inderdaad vandaan. Daar kom vandaan. Is daar ook een beetje die feeling voor de muziek uit ontstaan? Ja, ik denk het wel. Ik was destijds ook discjockey bij mijn vader in die discotheek. En toen mixte ik de plaatjes allemaal aan elkaar. Dus ja, ik ben eigenlijk met de muziek is bij mij met de paplepel ingegoten. Ja. Gewoon van kinds af aan wilde je al die wereld in. Ja. Nee, van kinds af aan. Dat zingen niet. Nee, dat is zomaar een toevalligheidje. Dat is puur toeval eigenlijk. Ja, hoe ben je daarin gerold? Ja, in de tijd van de karaoke. De karaoke is een tijdje heel erg in geweest. En toen pak ik op een gegeven moment de microfoon. En die heb ik eigenlijk nooit meer losgelaten. Dat vond ik zo leuk om te doen. Dat vind ik nog steeds leuk. Na 10 jaar ongeveer. Ja, dat is ook om te zien. Ja. Je staat echt vol plezier op het podium te swingen en te doen. Je krijgt alle mensen mee. Maar je hebt vorig jaar, 2011, ook meegedaan aan het concert van de Toppers. Dat klopt, ja. Dat was een toppunt, denk ik wel. Een van de hoogtepunten. Ja, dat was toch een van de hoogtepunten in mijn zangcarrière. Daar staan 70.000 mensen per avond staan. En ik mocht dan een kwartiertje optreden, of 20 minuten. En dan allemaal liedjes van mezelf. Later Zonder je hart en al die dingetjes nogal meer. Hoe heb je dat ervaren zo? Als dan de hut helemaal losgaat, dan heel bijzonder. Hoe was het om met die heren samen te werken? Ja, ik ken ze al een beetje allemaal, want die kom ze toch tegen in het land tijdens mijn optredens in die feesttent allemaal. Dus ik ken ze al en die vonden het ook hartstikke mooi. En ik ben er natuurlijk heel erg blij mee dat ze mij dat gegund hebben toen. Ja, want je hebt er iets moois ook aan overgehouden, een gouden cd en een platina DVD geloof ik. Ja, dat klopt. Goud en platina. Ja, speciaal voor mij gemaakt en uitgereikt door hun. Ja. Die hangen mooi thuis aan de muur. Die hangt thuis aan de muur. Dan hoop ik dat er nog eentje bij komt te hangen, want binnenkort komt mijn nieuwe album uit. Ja. 27 september, dus ik heb er al een spijkertje bij geslagen. Ik hoop dat voor de volgende. Daar komen we zo nog even op terug. Want je hebt dit jaar ook nog meegedaan aan een ander project, The Winner Is. Het talentenprogramma voor bekende artiesten ook. Ja. Was van korte duur dat wel? Ja, ik had een beetje pech. Ik ging eruit met 50 punten voor mij van de vakjury en 51 punten voor Davy Pechler.
Ja, daar was het allemaal niet om begonnen natuurlijk. Ja, daar had ik een beetje pech mee. Want ik wou eigenlijk laten zien dat ik kom uit het Nederlandstalige. Maar voordat ik Nederlandstalig zong ik covers van andere zangers. Ja. Van Bon Jovi tot, maakt niet uit wie. En dat wou ik even laten zien. Maar ja, dan heb je pech. Dat was ook de reden om aan het programma mee te doen? Ja. Ik had wel de kijkers. Van de kijkers had ik wel 68-33%. Dus ik had 68%. Dus veruit de winnaar. Alleen ja, ik had gewoon een beetje pech. 1 puntje minder. Maar ja, wat maakt het uit? Maar als je er nu op terugkijkt, zou je dat zo nog weer een keer doen? Ja, ik denk het wel. Heel veel collega-artiesten zeiden tegen mij, dat moet je niet doen. Want misschien stoot je je neus wel. Enfin, het bleek wel. Die Debbie Pergler was toch een meid die in het Holland Got Talent al tot de finale kwam. Dus ik durfde wel. Ja, moet je durven. Ik durfde het wel. Een beetje uitdaging moet kunnen, toch? Een beetje uitdaging hebben in je leven af en toe. Ja. Toch? Maar mis je nou niet die anonimiteit? Want ik kan me voorstellen, zelfs hier zijn ook de fans naartoe gekomen om je te bewonderen. Mis je dat niet? Ja, ik denk dat het toch wel belangrijk is als je zanger bent, dat je dan toch wel... het zijn een hele hoop mensen die dat leuk vinden. En daar moet je natuurlijk voor openstaan. Hè? Want wat is een zanger zonder fans? Ja. Hè? Dat is hetzelfde als een voetballer zonder bal. Toch? Ja, dat is waar. Maar je hebt eerst bij de gemeente gewerkt, Sint-Michiels-Gestel als verkeersambtenaar. Klopt. 12,5 jaar. Mis je dat werk dan niet? Ja, dat mis ik wel een beetje. Op een gegeven moment werk ik daar part-time, dus alleen maar voor de middag. En ik mis die collega's, die mis ik wel. Maar die maken al heel veel goed. Want die komen toch minstens nog wel 1 keer in de week of zo. Komen ze mij met z'n allen op de koffie. Ondanks dat al 6 jaar geleden is dat ik daar weggegaan ben. Dus heb ik toch wel iets goeds achtergelaten daar, denk ik. Ja, absoluut. Ook was bij een personeelsfeestje opgetreden dan, of dat niet? Nou, die hebben nooit geen personeelsfeestjes, die jongens van de gemeente. Nee. Bij de gemeente niet? Ik zal een keer een balletje opgooien. Ja, gezellig. Dat is wel toch? gezellig. Een keer, hartstikke mooi. Ja. Nou, je zei net al, je nieuwe album komt eraan. Er hoort natuurlijk ook een mooie single bij. Ja, ik heb een nieuwe single uitgebracht. Ik ben in het verleden, de afgelopen half jaar, ben ik een klein beetje in de breedte gegaan. Om te laten zien dat ik niet alleen feestmuziek kan maken, maar ook poppy-nummers. Ja, even naar de andere kant op. Ja, Ben jij verliefd op mij? Dat is die gaan we trouwens vandaag niet doen, volgens mij. Hè? Nee, we gaan een nieuwe single doen. Ja, absoluut. Die willen we horen natuurlijk. En een paar andere dingetjes nog. En er was zoveel vraag naar die ouderwetse Schuurman sound. Wanneer maak je weer eens een keer een gezellige feestplaat? Nou, toen ben ik in de pen geklommen en op het feestje van mijn schoonvader, die werd 65. Toen ben ik even naar binnen gehold. Toen had ik iets in mijn hoofd zitten en daar heb ik er snel een ruwe versie van gemaakt. En het is nu de nieuwe single, Als het weekend is. Als het weekend is. En dat is alweer bijna, toch? Ja, absoluut. Maar heb jij zelf ook een weekend? Ja, ik heb heel vaak... Ja, ik heb weekend net als ieder ander, maar wel vaak op een andere manier. Ik moet vaak optreden. Op andere momenten? Ik moet altijd werken, maar ik zie het niet als werk. Maar ik ben altijd bezig als iemand anders vrij is. Maar ik vind het helemaal niet erg. Ik vind het hartstikke leuk om te doen. Om elke keer weer die blije gezichten te zien. Als de eerste tonen ingezet worden, dan wordt iedereen vrolijk. En dat is de bedoeling. Ja, en in de zomer heb je natuurlijk allerlei feesten die je ook afgaat, neem ik aan. Ja, klopt. Ook nog tijd voor een beetje vakantie? Jawel, we hebben al een beetje vakantie gehad. Maar ik ben 5 dagen naar Marbella geweest. En voor de verder rest zijn we gewoon een keer naar de dierentuin geweest. En voor de verder rest gewoon lekker thuis. En als dan de zon schijnt, dan ben ik ook heel graag thuis. Ja, lekker gewoon thuis genieten van de dingen om je heen. Ik hoef niet per se ergens naartoe, nee. Nog even kort over het album. Is de naam al bekend? Hoe gaat hij heten? Het album heet Lach en Geniet. Kijk, mooie titel in elk geval. En dan gaan we je dus toch op een iets andere manier horen. Ja, het wordt een album heel erg gewoon de ouderwetse Schuurmansliedjes staan erop. Die mensen van mij gewend zijn. Maar er staan ook Middle of the Road liedjes, ballads. Ja, het is een album voor ieder wat wils volgens mij. En ik ben er heel blij mee. Nou, ik ben in ieder geval heel nieuwsgierig naar de nieuwe single. Dus je mag alvast klaar gaan staan. Okay, dank je. Bedankt alvast daarvoor. En dan kan ik de mensen thuis namelijk ook nog even blij maken met een mooie prijs. Wilt u namelijk thuis een nieuw interieur hebben, dan maakt u kans op een inrichtingsadvies. En dat kunt u doen door naar onze website te gaan, www.tvl.nl, naar het programma Lifestyle. Daar vindt u weer een button naar de Woonboulevard en de rest wijst zich vanzelf. Dus wilt u daar kans op maken, ga vooral even naar onze site. Maar eerst moeten we natuurlijk genieten van de fijne muziek van René Schuurmans, Als het weekend is. Als morgens vroeg de wekker gaat, krijg ik van jou een zoen. Dan rij ik weer de file in, er is zoveel te doen.
stad in loop komt de muziek steeds dichterbij. Dan zie ik al mijn vrienden weer en iedereen is blij. Genietend van het feestgedruis, wie brengt mij vanavond thuis? Kom, we gooien alle remmen los. Want als het weekend is, voel ik me helemaal fris. Ik zet de bloemen buiten, ga weer uit mijn bol. Hou van gezelligheid, oh wat een mooie tijd. Hey kastelein, dus schenk de glazen nog eens vol. Ik zet de bloemen buiten, ga weer uit mijn bol. Hou van gezelligheid, oh wat een mooie tijd. Hey kastelein, dus schenk de glazen nog eens vol. Hey kastelein, dus schenk de glazen nog eens vol. Ja, met dit optreden zijn we bijna aan het einde gekomen van Thuis in Limburg. Maar niet voordat u de laatste reportage heeft gezien van de gemeente Beek. U kent dat natuurlijk ook vanwege Maastricht-Aken Airport. En daar is Patrick ook een kijkje gaan nemen. Nou, zoals je ziet, we zijn nu aan de andere kant van Beek, Maastricht-Aken Airport. Ja, dat is wel Op het duidelijk. vliegveld, ja, waar heel veel te doen is, waar we ook de internationale verbindingen hebben. Dus je ziet, we zijn van alle markten thuis. Ook hier weer heel ondernemend. Ja. Ja, en hier ligt ook nogal wat omheen, toch? Ja, ik denk dat dadelijk de directeur Jan Tindemans daar wel het een en ander over kan zeggen. Maar dat wij qua bedrijvigheid nogal een woordje meespreken in Zuid-Limburg, dat past ook bij dat ondernemend Beek. Dat blijkt vanzelf dadelijk. Oké, dan laten we Jan Mans gaan zoeken dan. Prima. Hallo Jan. Dag. Ja, jij kan mij vast vertellen Wat hier gebeurt. Wat hier allemaal gebeurt. Want het ziet er nog niet helemaal uit alsof het af is namelijk. Nee, dit is pas het begin. 2 weken geleden begonnen. En dit wordt de eerste fase van onze grote nieuwe vrachtloods. Onze luchtvracht doet het heel goed. We hebben dus een nieuwe loods nodig. En we zijn dus begonnen hier met een 9000. Wordt een eerste fase gebouwd. Ja. In totaal wordt ze ruim 18.000 vierkante meter groot. Wauw. Dus het gaat wat dat betreft qua vrachten heel goed met het vliegveld dan. Met vracht gaat het heel goed, passagiers ook. Ja. Passagiers gaat dit jaar naar 450.000. Dat is een hele forse stijging. Oh, want vorig jaar was het? 260. Nou, dat scheelt nogal. Dat scheelt veel. Ja. En met vracht stijgt dit niet zoveel dat we bijna gaan verdubbelen. Ja. Dat zou ook wel heel veel vragen van onze mensen om dat aan te kunnen. Ja. Maar 10-15% per jaar stijging, dat is natuurlijk vreselijk mooi. Ja. Wat ik me nog afvraag, hè? Ik bedoel, dit blijft aan groeien. Aan die kant zijn het zit bijna vol. Kan je dan qua vliegveld, heb je er nog een kant omheen te gaan? Want het is natuurlijk op een gegeven moment ook zonde om natuur nog te gaan opgeven ervoor, toch? Om uit te breiden nog. Dat hebben we eigenlijk in het bedrijventerrein gecombineerd. Het bedrijventerrein wordt op een heel mooie manier aangelegd met heel veel groen erin. En met een uitloop ook in de richting van het Heuvelland. Ja. Dus je kunt ook met wandelpaden en fietspaden later kun je door het bedrijventerrein wandelen, fietsen, door het groen. En ga je automatisch het Heuvelland in. Dus het hoeft zich onderling helemaal niet te bijten. Dan. Dat denken wij dan een hele mooie combinatie wordt. Het is mij helemaal duidelijk. Het was een mooie dag geweest, maar hij is wel omgevlogen, moet ik zeggen. Ja, toepasselijk. Ja, dat lijkt me wel. Dus dankjewel. Graag gedaan. En jullie ook bedankt voor het kijken. Dit was Thuis in Limburg. Tot de volgende keer.
Ja, dit was weer een mooie uitzending van Thuis in Limburg. Ik heb er in ieder geval van genoten. Ik hoop je thuis ook. En morgen gaan we weer genieten van een nieuwe show. Dan hebben we niemand minder te gast dan Jacques Pols en Jacques Hagens van Rowan Ense. Zij komen vertellen over een nieuwe album. De organisatie van de Knastercross komt erover vertellen. En we hebben muziek van Johnny Memphis. Dus absoluut de moeite waard om te kijken. Tot morgen! Partner van Thuis in Limburg is Landgoed Hommelheide.